sommige ingrepen en behandelingen zouden in bepaalde ziekenhuizen een pak efficiënter uitgevoerd kunnen worden dan momenteel het geval is. Dat is de conclusie die Melissa de Regge trekt in haar doctoraatsonderzoek naar de optimalisatie van ziekenhuisprocessen. Zo kan een relatief voorspelbare ingreep, zoals een operatie om de oogziekte cataract aan te pakken, soms dubbel zoveel kosten of dubbel zo lang duren, afhankelijk van het ziekenhuis waar je als patiënt voor kiest. Guy Tegenbos wil daar in deze nieuwe aflevering van Actua Zorg wel eens het fijne van weten. Melissa de Regge, welkom. Dank je. Jij bent dokter in de economische wetenschappen geworden door naar ziekenhuizen te kijken. Inderdaad. Ben jij een van die economen die ons komt vertellen dat we het niet goed doen, dat we de zorg niet goed doen, op basis van alleen maar cijfertjes? Nee, ik ben verpleegkundige in hart en nieren en zal dat ook altijd blijven. Dus ik wou vooral gaan kijken van, we doen het goed, maar hoe kunnen we het beter doen? En hoe kunnen we van elkaar leren? Verpleegkundige die economische wetenschappen studeert? Ja, inderdaad. Hoe kom je daartoe? Ik ben op mijn pad als verpleegkundige redelijk vroeg in het universitair ziekenhuis gebeten door de onderzoeksmicroben. En ik heb dan, om dat verder te kunnen uitspitsen, ook wel verder gestudeerd in management en gezondheidszorg. En omdat ik toch zag dat er daar ruimte was voor uit ziekenhuismanagement optimalisatie in processen en in management en nog meer facetten in een organisatie, zoals een ziekenhuis, heb ik de kans gekregen om mij verder te kunnen toespitsen in onderzoek in de management in ziekenhuizen. Ja, en jouw stelling is dat ziekenhuizen, zeker voor wat een aantal ingrepen betreft, veel efficiënter zouden kunnen werken dan ze nu doen. Ja, de insteek eigenlijk van mijn doctoraatsonderzoek zeggen we van, zoals we alles nu doen in één pot, alles op dezelfde manier behandelen, kan niet goed zijn. We moeten operationeel een verschil maken tussen zaken die voorspelbaar zijn. Wat dan we van weten van, oké, als iemand binnenkomt, zal dat en dat en dat moeten gebeuren. Dat kan heel gestroomlijnd. En er zouden daar niet te veel bulten mogen inzitten. En anderzijds heb je ook heel veel ziektebeelden die veel complexer zijn, die veel moeilijker zijn, maar dat de kennis nog niet zo hoog van is, waar dat je dus een veel moeilijker proces hebt om aan de diagnose te komen, waar dat je soms een keer tegen een muur loopt en opnieuw moet beginnen, en waar dat je dan eigenlijk ook niet kan voorspellen welke middelen, welk personeel, welke onderzoeken dan er zullen nodig zijn. En deze twee moet je uit elkaar kunnen halen. Ah ja, twee soorten ingrepen, twee soorten behandelingen. Ja. Maar ik dacht dat het eigenlijk allemaal simpel was. Wat we geleerd hebben de afgelopen jaren is dat ingrepen die gebeuren in een ziekenhuis met artsen die ingreep frequent verrichten, dat is goed. Als ze hetzelfde verrichten, is het niet goed. Ik dacht dat dat volstond als onderscheid. Sowieso willen wij die onderscheid maken tussen wat dat voorspelbaar is en zorgen dan de artsen die die voorspelbaarheid kennen, er ook naar handelen en wat onvoorspelbaarheid. Onze verwachting initieel was ook dat in die voorspelbare processen alles overheen de ziekenhuizen gelijkmatig verliep. En dat was juist het leuke aan het onderzoek, dat er effectief wel heel veel verschillen zijn, zelf in hetgene dat voorspelbaar is. Je hebt één ingreep grondig bestudeerd, dat was de cataractingreep. Ja. In een reeks ziekenhuizen in het Gentse. Ja, de conclusie was? Dat er daar heel veel verschil in zit. Tussen de procesaanpak, wat ervoor zorgt dat de efficiëntie tussen die verschillende ziekenhuizen wel heel schommelend is. Heel veel? Dubbel zo duur? Als we kijken naar tijden, operatieduur, dan zie je dat in de ziekenhuizen die hun hele concept opzetten rond die bepaalde ingreep, twee keer zo vlug de behandeling kunnen doen als ziekenhuizen die daar niet genoeg in spelen. En qua kosten? Als we kosten kijken, dan zien we wel dat overal hetzelfde materiaal gebruikt wordt, dat overal hetzelfde besteld wordt, dus dat kunnen we dan wel zien. Maar dan zien we merkwaardig genoeg toch dat in de ziekenhuizen die minder ingespeeld zijn op die setting, dat ze toch met een dubbel aantal personeel werken. En doordat de duurtijd ook dubbel zo lang is, die mensen ook dubbel zo lang moeten laten werken, dus lopen die kosten daar wel ook wel in op. Kan mij dat als patiënt iets schelen? Heb ik daar iets aan dat dat efficiënt is? Ja, tijdens de operatie observaties werd het ook wel redelijk vlug duidelijk dat de communicatie tussen de artsen en die settings die opgezet zijn om het zo vlot mogelijk te doen, dat dat ook wel ervoor zorgt dat de patiënt meer aandacht krijgt. Dat hij meer op zijn gemak gesteld wordt, dat hij ook meer het gevoel heeft van dat alles rond hem draait.
En het gaat ook wel vlugger. Dus als er te veel personeel rondloopt, dan zijn ze met elkaar bezig. Dan zijn ze inderdaad aan het kletsen, dan zijn ze... Ja, dan zijn ze aan het praten. Dan moet de arts soms... aan het praten, ja. Ja, dan moet de arts soms 2-3 keer hetzelfde vragen. De taken zijn dan ook minder goed verdeeld. Als je als verpleegkundige alleen in het operatiekwartier staat, dan weet je van oké, de patiënt komt binnen, ik doe nu dit, dat en dat. Op dat moment vraagt een dokter dat. Die is intussen alles aan het opdekken. En er is eigenlijk een hele mooie... samenwerking. Ja. Terwijl in een OK waar dat er 3 verpleegkundigen bij de patiënt, 1 iemand zorgt dan bij de patiënt, maar wil dan ook al iets klaarleggen. Intussen neemt de andere verpleegkundige over. Mm. En zo heb je ook wel wat die mismatch. De arts komt dan ook later binnen het operatiekwartier. Die patiënt ligt dan al bijna volledig klaar en wil dan toch nog iets zeggen tegen de arts. Soms de kleine details. In sommige ziekenhuizen gaat de arts mee de patiënt ophalen. En dat zijn toch wel zaken waar dat je als patiënt toch wel belang aan hecht. En jouw methode van kijken naar die operatie laat toe van dat te stroomlijnen? Mijn methode van kijken naar operatie, kijken naar de patiënten, zorgt er wel voor dat we kunnen uithalen wat daar de verschillen liggen en waar dan de pijnpunten liggen. Ah ja. En cataract is een relatief eenvoudige ingreep? Of noem je dat niet eenvoudig? Ik durf het eenvoudig noemen in de woorden van het is heel goed geweten wat we gaan doen. Ik durf het niet eenvoudig noemen van ik zal het morgen zelf wel kunnen met de patiënten, dat zeker niet. Maar het is een basistechniek die voor de oogartsen goed moet gekend zijn om andere meer complexe ingrepen ook te doen. Maar waar dus in de loop van de ingreep eigenlijk geen weinig tot geen afwijkingen verrassende zijn. Dingen de zijn. Grootste complexiteit van cataractingreep zal zijn als de pupil niet genoeg dilateert en dat ze een paar middelen moeten inzetten om te zorgen dat de toegang naar de lens iets moeilijker is. Zijn er veel van die ingrepen die sequentieel noem jij ze? Ja, in een eerste exploratieve onderzoek hebben we gezien dat per ziekenhuis toch ongeveer 60% van de ingrepen te categoriseren zijn, van de ziektebeelden te categoriseren zijn als voorspelbaar. Hmm. Zelf denk ik dan aan een infarct, aan het plaatsen van buisjes bij kindjes, het plaatsen van een heupprothese. Dat zijn allemaal zaken die qua evidence-based medicine al heel grondig gekend zijn, maar dat er eigenlijk weinig afwijking is. Als een patiënt binnenkomt met een infarct, weten de cardiologen en het personeel perfect van dit is de eerste stap, we moeten zo vlug mogelijk dat doen, dan moet de patiënt naar daar. Dus dat gaat eigenlijk allemaal heel voorspelbaar. Ah, ja. Dus dat zou toch 60% van de ziektebeelden in het ziekenhuis zijn. Dat is veel. Ja. En een ander soort ingreep, minder voorspelbaar, is bijvoorbeeld, neem eens een voorbeeld uit de hartsector. Endocarditis, een ontsteking van het hartzakje. Ja. Daar is al heel moeilijk om de diagnose te stellen. Dus dat zijn patiënten die binnenkomen op spoed met hoge koorts. Maar hoge koorts kan veel zijn. Dat kan een hersenvliesontsteking zijn. Dat kan iets zijn aan het hart. De pijn is niet altijd bij iedereen hetzelfde. Dus het is al een hele moeilijke zoektocht om te weten van wat is de diagnose. Maar de oorzaken van endocarditis zijn ook heel uitlopend. Het kan een virus zijn, het kan bacterieel zijn. Waardoor dat de behandeling per patiënt ook heel individueel is. Zowel op ziektebeeld als op patiënt. Want niet alle patiënten reageren dan ook op dezelfde manier op die behandeling. Dus dat maakt het heel complex. En dan heb je wel meer personeel nodig. Heb je veel meer onderzoeken nodig. Maar ook onderzoeken naar materiaal waarvan je niet op voorhand kunt zeggen van ik ga dat allemaal nodig hebben. Dus dat kan niet klaar liggen. Dus dat vraagt inderdaad. Meer tijd. Komt ook veel minder voor. Cataract is de meest voorkomende ingreep in heel de wereld. Hmm. Dus dat weten ze en kunnen ze voorspellen van als we daar een aparte setting voor hebben en we hebben genoeg artsen die daar een tijd willen investeren en een carrière daarvan willen maken, dan kunnen we daar echt iets rond opzetten en zorgen dat dat stroomlijnd verloopt bij endocarditis. Als er 1 patiënt op de 3 maanden binnenkomt in een ziekenhuis, dan zal het al veel zijn. Wat dat er ook voor zorgt dat die kennis van die ziekte moeilijk op te bouwen is. Want het is maar door veel geconfronteerd te worden met een ziekte en veel behandelingen te kunnen op toepassen dat die kennis toeneemt. Waar moeten we dan conclusies trekken uit jouw onderzoek op het niveau van het ziekenhuis zelf? En zeggen, dubbele punt, wij hebben zoveel ingrepen die voorspelbaar zijn en zoveel die niet voorspelbaar zijn. De voorspelbare gaan we nu zo en zo organiseren? Of moeten we dat centraler doen? Ik denk dat, en ik heb dat ook omschreven in mijn doctoraat, dat er op elk niveau moet rekening gehouden worden met deze soort processen. Zowel op niveau van arts,
die toch moet zorgen dat hij mee is van met evidence-based practice en de best practice zoveel mogelijk toepast op een voorspelbaar zorgproces. En je moet ook zorgen dat de arts de middelen en de tijd heeft en zelf de interesse ontwikkelt om op die complexe, meer onvoorspelbare zorg te investeren. Als ziekenhuis moet je zeker de middelen voorzien om de twee te kunnen afzonderen. Het mooiste voorbeeld dat iedereen waarschijnlijk wel kent is als je naar de polyorthopedie gaat. Daar heb je eigenlijk gewoon een radiologisch toestel nodig. Want al die patiënten moeten effectief een foto krijgen, of toch 90%. Als dat samenloopt met een gewone radiologie, waar dan patiënten van andere polyklinieken ook naartoe komen, dan verhoogt je gewoon wachttijden, dan ga je problemen creëren. Als je weet dat je output hoog genoeg is in die polyorthopedie, installeert dat dan ook gewoon een toestel. En dat is zowel op beleidsmatig als ziekenhuis een beslissing die je moet durven nemen. Dus jij bent in een aantal ziekenhuizen gaan kijken, naast de artsen gaan lopen en kijken wat ze deden. Vonden die dat niet vervelend? Ben jij geen pottenkijker dan? Ik denk dat een groot voordeel was dat ik als verpleegkundige mij kon introduceren. En dat ze ook wel aanvoelen van ik hou rekening met de regels in een operatiekwartier. Ik ga ook mijn mening niet gaan uiten. En dat heeft eigenlijk na telefonisch contact buiten twee artsen van de 18, die zeiden liever niet, heb ik ook niet op aangedrongen, waren de anderen wel heel enthousiast. En als je dan op het einde zegt, jij werkt eigenlijk niet zo efficiënt, uw collega's doen het beter, wat is dan de reactie? Het ziekenhuis die minst goed scoorde, was zich daar ook wel van bewust en komt zelf al met punten dat ze zeggen van ja, eigenlijk zouden we moeten zorgen dat we onze patiënten niet meer in narcose doen. We zouden meer de gewoonte moeten nemen met lokale druppellocatie, verdoving. En ze wouden daar dan ook wel naar draaien. Wat moet het ziekenhuis nu doen? Jou ter hulp roepen? Of kunnen zij zelf een aantal technieken toepassen? Ik kan mij voorstellen als ziekenhuizen elkaar onderling wat beginnen vergelijken, dat zal een heel eind kunnen opschieten. Inderdaad, ik denk dat dat een mooie boodschap is, dat ze niet moeten bang zijn om een keer naar de buren te kijken, dat ze ook niet te vlug moeten denken dat ze het goed en efficiënt doen. Elk ziekenhuis kan eigenlijk wel beginnen met het proces volledig te analyseren, van zelf te gaan kijken. Dus eigenlijk de mensen die iets kennen van procesmanagement moeten zorgen dat ze op de werkvloer gaan kijken van hoe loopt het en draait het hier en waar kan het verbeteren. En wat is het mooiste argument dat je gegeven hebt? Volgens mij is het mooiste argument dat je gegeven hebt is dat de patiënt er eigenlijk ook beter van wordt. Ja, inderdaad. Oké, Melissa de Regen, bedankt voor je onderzoek, bedankt voor je komst hier. Graag gedaan.